Nou, je zag Ivenzo Gonzalez net de penalty veroorzaken. Hier gaat hij weer goed weg langs drie verdedigers. En schuift de bal met links achter Akel Clark. 2-0 dus voor Suriname. Sterk spel van Ivenzo Gonzalez. We krijgen de herhaling te zien. 1, 2, 3 verdedigers in de luren gelegd. Inclusief de goalie en een andere vierde verdediger die aan kon stormen.